Ik ben Margreet Boonstra. Ik schilder je en plein air. En dat betekent dat ik boeten mijn schilderijen maakje. Er komt steeds meer op mijn pad, dus ik krijg het eigenlijk steeds drukker. En dat is heel bijzonder in deze tijd. Om eerlijk te wezen, niet dat ik net verwachtte. Ik heb jammer genoeg van heel veel collega's hele orenverhalen. Ja, er zijn echt mensen die op hun laatste houtje bieten en ook haast niet meer weten hoe ze die in het touwtje aan het oor knopen matten. Met name in Duitsland wordt Boonstra heel iets bekender. Het succes komt vooral doordat ze deel uitmaken van de Noord-Duitse realisten. Een Lietse groep plein-air schilders die een soort exposities had in verneemde musea en galerieën. In de Boetenlof-schilderij is oors als bin, naar een fotovoorbeeld. De jaste gloeden, de veelste temperatuur, de wind waait om die hinnen. Dat zijn allemaal dingen die als mijmakers zodra ze boeten gesteen. Dat extra element, dat wil ik dat in mijn schilderijen te lanen komt. Het Boetenlof-schilderij brengt haar op onverwachte plakken. Ik heb bijvoorbeeld op de Noordzee op een vissersboot schilderen om de kust van Nederland vers te lezen eigenlijk. En als ze dan mij begint, dan denk ik van goh, het is een soort van idee, hoe komt het erop? En dan stier je er op die boot en het gaat op een deel en dan denk ik van ja, ik stin het allemaal weer, wist wel. Boonstra is van Simmeruitnoegen van een symposium in het Duitse Willingshausen, dat de oudste schilderskolonie van Europa had.